En het belangrijkste bericht is dat Curaçao historie geschreven heeft. Gisteren speelde Curaçao haar eerste WK-wedstrijd, dat was tegen Duitsland. Het is geëindigd in 7-1 voor Duitsland, maar Curaçao heeft het heel goed gedaan. En vooral het feit dat het aantrad tegen Duitsland op het WK, dat er eerst 1-0 werd gescoord door Duitsland en daarna Curaçao door Livano Comenentia 1-1 scoorde, zorgde voor heel veel vreugde bij heel veel Curaçaoënaars en ook voor mensen die Curaçao een warm hart toedragen. Het was een grote wedstrijd voor Curaçao in een enorm stadion en een fantastische sfeer was er te zien. En we zagen het al vanaf het moment dat het volkslied werd gezongen. Dick Advocaat, de bondscoach van Curaçao, hield het toen ook niet droog en moest net als heel veel Curaçaoënaars een traantje wegpinken. Zoals gezegd, Curaçao stond al snel na 6 minuten op achterstand door een doelpunt van Felix Mecha. Maar Curaçao scoorde later en wist uiteindelijk 1-1 te maken door een doelpunt van Livano Comenentia. Echter, einde van de eerste helft stond Curaçao toch alweer achter en ook in de tweede helft ging Duitsland door met scoren. Maar niettemin een mooi historisch moment en een hele emotionele ontlading van heel veel spelers en fans in Houston in Amerika aanstaande zaterdag.